ze duik al in het zilte nat. Een balletje trappen en een zakje patat. Een dansje gemaakt, een puddingje toe. En dan lekker naar bed, want voldaan maar moe. En de zomer zaagt zacht zaniken door. We willen niks meer weten van school en kantoor. Machines stilgelegd en bijltjes neergegooid. Leuter en lamlendig erop losgeklooid. Lanterfantend afgedwaald van het rechte spoor. Want de zomer zaagt zacht zaniken door. De zomer zaagt zacht zaniken door. Lachend losgeslagen uit het zwingend stramien. Vreemde verre gezichten, een avontuurtje misschien. Bevlogen, beetgenomen, hebberig onthecht. Heet gebakerd, lollige contacten gelegd. En de zomer zacht, zacht, zanneken door. We willen niks meer weten van school en kantoor. Machines stilgelegd en pijltjes neergegooid. Leutig en lamlendig erop losgeklooid. Landen van het afgeraald van het rechte spoor. Want de zomer zacht, zacht, zanneken door. De zomer zacht, zacht, zanneken door. Zwoele zomernachten en overvol gemoed. Glinsterend volgegooid, gedachten goed. Daverend aan de dagelijkse red race ontsnapt. Mogelijk na afloop wat opgeknapt. Wel, en ook zacht zomer. Voor. En de zomer zacht, zacht, zanneke door. We willen niks meer weten van school en kantoor. Machines stilgelegd en pijltjes neergegooid. Leutig en lamlendig erop losgeklooid. Landen van de dag geraald van het rechte spoor. Want de zomer zacht, zacht, zanneken door. De zomer zacht, zacht, zanneken door. Lekker met je luie reet in de hete zon. Stoeien met de maden, zat als een kanon. Met een goed gevulde knip, uitstappen gaan. En dan een wereldwip onder de volle maan. En de zomer zacht, zacht, zanneken door. We willen niks meer weten van school en kantoor. Machines stilgelegd en pijltjes neergegooid. Leutig en lamlendig erop losgeklooid. Landen van de dag geraald van het rechte spoor. Want de zomer zacht, zacht, zanneken door. De zomer zacht, zacht, zanneken door. Drop. De radio, de radio. Als we nou allemaal proberen even rustig te blijven, dan hoe maar deze afgesproken balletjes weg. Ja, iedereen, als iedereen wacht op de beurt, hè, dus niet, we gaan niet echt. Nee, nog niet. Sorry. Ga nou even een speciale stoel voor Joe gereserveerd. Kras eruit. Nee, ik heb het allemaal in de hand, Broekemaar. Ik heb het allemaal in de hand. Ja. Nee, ik kan het hier controleren. Het komt allemaal de kloppers en bus. Het orkestje zit klaar. Jan! Jan! Ja! Goed, ja. Ik vind het prima dat je een goed humeur hebt, maar overdrijf het dan niet. Hè? Moet je iets faxen? Je bent straks aan de beurt. Rolf, rolf, rolf. Ja, nou zijn. Nee, komt allemaal goed.
even naar je kant. Maar. Anneke. Vanmiddag met onder meer en onder andere. Ja, kom maar. Dankjewel, Anneke. En vanmiddag is het hier in de Roflonflon studio een drukte van belang, luisteraars. Want vanmiddag gaan we dit Roflonflon uurtje vullen met eigen muziek. U hoort het goed. Ik wacht nog een paar orkestleden, Sjaak. Oh, maar we kunnen, is iedereen er voor Kenny de Coda? Want ja, maar als ik straks samen met Jacqueline If You Like It moet doen, ik zal proberen of ik die Michiel van Wemel na kan doen. Want Jacqueline, die heeft... Daar is Jacqueline van Bettem ook, luisteraars. En ze heeft een schitterende bloed. En ik ook. Uw eigen Wilhelmina kutje. Ja, ik had zitten. Weliswaar met een glaasje sherry te veel op. Maar dat geeft niet. Want vanmiddag geef ik in het kader van mijn eigen geheime feestjes... Ja, dat is hem. Een reprimande. Ik bedoel een reprise van een. Hoe heet dat nou ook weer? Bolero Picado, neem ik aan. Wilhelmina kutje. Precies. Ik hoop wel dat je een beetje ga even. Een kop koffie dan even, hè? Want je bent nog niet aan de beurt. Dan. Maar vrees niet. Ik vrees niet. Want we zijn er allebei bij. Ja. En jouw luisteraars thuis of onderweg mag ook meedoen. Want wat is er nou precies vanmiddag aan de hand? Laat me nog eens een keer uit. Een liedje special. Rustig nou even, Jan. Ja. Het is namelijk zo. Een goedemiddag allemaal. Kan ik beginnen? Ik zing vanmiddag. Oh, dit is de Valkenbosch ook van de partij. Doen, maar even allemaal niet door elkaar praten, want het maakt een rare indruk. Wel, kan ik beginnen? Joep krijgt straks een seintje van Broek, maar meneer Valkenbosch. Hey, dank u, heer. Oh, ik heb liever een seintje van Joep. En luisteraars, hier is Broekema. Vanmiddag niet als norse gespannenchef, maar als ontspannen zanger. Let op straks maar eens op. Nu jij, Knasterhuis. Wel en ook. En Knasterhuis ook. Wel. En wel. Ja, en wel. Maar en ik begin nu met Kenny de Coda. Kan die jou? Kenny de Coda, ja. Wel. Van Panjo, Keulen, Pichapu, Porre, Müller, Retschko, Dure, Bure, Hoe, Rom, Bom, Pato, Rella, Malketa, Rats op de Funkie, Rappertu, Eimer, Rondo, Petzonte, Rappert, Chappel, Juma, Va. Kenny de Coda, Kenny de Coda, Rani de Rubi, Babu, Voda. Volle Radu, Panjo, Staco, Nederanjo, Boris, Tadu, Vilderito, Pinetito, Retschko, Zelden Rocky, Beuken, Neus, Keutiki, Kaka, Klaasje, Dag, Och, Dansen, Burger, Boeken, Dag. Zou op de karaoke, op de vogel, de dag, het op de papier, zat nog aan het papier, zat nog. Kanine, Cola, Kanine, Cola, Kanine, Ruby, Babu, Voda. Volde Rado, Panjo, Stako, Neder, Anjo, Boren, Stako, Fielder, Rito, Pennet, Ida, Rato, Doe. Met die auto's post, hoe dat kon lopen? Bom, bom, pisti, balle, roetje, kai. Mat, hoe, ah, hoe, kaka, kaka, strijk, oh, hey, hoe, bij, rotte, kak. Kan je koda, kan je de koda? Hè?
Zeg je het even, Anneke, over het hoe en waarom van vanmiddag? Want ik geloof dat het nog niet helemaal duidelijk is. Ja, wel luisteraars, wij krijgen met de regelmaat van een klok verzoeken om toch eens meer live te musiceren met Jan Vos, steeds van bezetting wisselende Gimbarde Orkest. En wel vraagt men speciaal naar de liedjes van... Wel mij. Ook van jou, meneer Knastenhuis, maar... Nou, laten we nou maar beginnen, maar, Anneke. Wel. We moeten nog door een hele zooi partijtjes heen. Maar. Dus als we nog lang lullen, als we nog lang praten, dan... Goed, dus. ik zal het kort houden. Maar nog even dit. Vandaag dus geen rubrieken of platen, maar gemusiceer. En als we dan toch een kader zouden willen hebben om lekker te zingen en te spelen, dan lijkt het mij het beste om het te rangschikken onder achterstallige post, want op die grote hoop... De grote hoop, de grote hoop. Fijne tips voor ieder die het al heeft. De grote hoop, de grote hoop. Fijne tips voor ieder die het al heeft. De grote hoop, de grote hoop, de grote hoop. Ja, De grote hoop. Fijne tips voor een ieder die wat. Dankjewel, Anneke. Sorry, niet mijn fout, maar dat deed Romanov. Die hoorde grote hoop en omdat ik vanmiddag moet zingen, bedient hij dus de jingle machine. Dus nog even voor de duidelijkheid. Veel van die verzoekjes om een heel programma op te bouwen rond liedjes, gezongen door onze eigen medewerkers, belanden bij de stapel achterstallige post. Dus Sjaak... Sjaak, wel en ook Sjaak. Dus Sjaak. Achterstallige post. Achterstallige post. Van die luisteraars, dit programma. Oké, luisteraars. Dit programma staat in het teken van achterstallige post. EP. Ik dacht dat we gingen musiceren. Gaat het plafond nou de hele middag brieven behandelen? Nee. Heb ik het dan echt toch nog niet duidelijk uitgelegd? Kom op, Jacqueline, we gaan zingen. Nee. Ja. Nee. You can do the ragged dance of ska, electric boogie and dance. Let's go through the night. You can do a lot of things, but this is what I like.
Jacqueline van Benton, dan misschien toch nog lied zingen, plafond? Ja, oh Jacqueline, Jacqueline, weer even, zing nog even van op mijn krentje even meteen erachteraan. Is het goed, ja? Ja, Jan, kan die? Ja, ja die heeft de dicht achter de staan. Ja, goed. Ja. Dus ga zie ik op Jacqueline van Benton nog een keer met op mijn krentje. Laatst zat ik zo'n beetje op mijn krentje. Toen ontmoette ik een hele ventje. Ik dacht, weet je wat, wat zit ik op mijn gat? Geef ik om mijn leven soms geen centje. Dat jongetje had wat bij me losgemaakt. Ik was op slag in vervoering geraakt. Mijn leven nam meteen een andere wending. Ik dacht, ik ga gewoon in de zending. Maar niet heus, ja mijn neus. Ik had gewoon geen andere keus. Ik liep me door en medeslepen, tot ik kwam te vallen. Oh. Tot vorige week nog heb ik daar uitvoerig over staan lallen. Zo zijn er altijd weer dingen, waarover je lekker kan zingen. Maar nu ga ik een potje swingen. Want wat ik nu voel, dat is zo'n heleboel. Er zijn gewoon geen woorden voor. Zo zat ik niet langer op mijn krentje. Sorry, Jacqueline. Ik ontmoet het een het andere leuke ventje. En ik denk steeds, weet je wat, ik heb een mooie gat. En het leven is een fluitje van een centje. Zo ben ik helemaal op drift geraakt. En heb ik al het een en ander meegemaakt. Oh, er is nog zoveel aan te pakken. Dus laat ik de moed nooit meer zakken. Ga je mee? Ik heb zo'n idee. Dat jij ook liever ja zegt dan nee. Mag ik een handtekening? En dan is nu het moment aangebroken. Ja, zeg jij het of zeg ik het? Rij jij of rij ik? Bij mij of bij jou? Jij boven? En ik onder, of jij onder en ik boven. Wilhelmina, gaan we... Tessa Sjaak, gele beer. Er is even geen land mee te bezeilen, Sjaak. Nee. Jammer van ons liedjesprogramma. Het had allemaal zo leuk kunnen zijn, maar dan slaan we ons heen. Ja. Ja. Het belangrijkste is toch dat de luisteraars mij weer eens horen zingen. Dus hier op veler verzoek. Achter je instrumentarium, Jan. Wat nou, piano? Ik wil synthesizer! Doe kan maar wat. Op vele verzoek zal ik nog eens per liedje uitleggen wie ik ben. Ik heb hier geen patent. Ja. Jan Vos. Luisteraars, en dan speelt Jan Vos. Oh, sorry, ja. Ik ben Jan Vos. Jan Vos. En als ik speel, dan gooi ik alle remmen los. Ik ben Jan Vos. Ik ben Jan Vos. En als zodanig ben ik menigmaal de klos. Ik ben Jan Vos. Ik ben Jan Vos, en ik speel me nog een keertje dood en los. Ik ben Jan Vos, ja ja Jan Vos, want als ik speel dan gooi ik alle remmen los. Ik ben Jan Vos, ik ben Jan Vos, ik ben Jan Vos. Ik maak muziekjes per kilo of per gros. Ik ben Jan Vos, hij is Jan Vos, ik ben Jan Vos, hij is Jan Vos. Ik speel voor Avro. Saxofoon, daar klinkt het zo. Op alle soorten orgel, daar speel ik niet op klaar. Ja, maar als het goed dan hoor ik op de trom. Ik ben Jan Vos, ik ben Jan Vos. Speel op partijtjes in de kerk of in het bos. Ik ben Jan Vos, ik ben Jan Vos. Speel van het blad of er zo
Jan Vos. Ik ben Jan Vos. En hoe vind je dat ik zing? Ook niet gek. Ik ben Jan Vos. Ja, ja, Jan Vos. En als ik speel, dan gooi ik alle remmen los. Kan het ook niet helpen dat ik van alles kan. Muziek maken, dat zit me in het bloed. Ik haal nog een beukwijsje uit mijn oude boekenpan. Dat klinkt toch goed? Ik ben Jan Vos. Hij is Jan Vos. Ik ben Jan Vos. Hij is Jan Vos. En ik speel me nog een keertje totaal los. Ik ben Jan Vos. Ja, ja, Jan Vos. Want als ik speel, dan gooi ik alle remmen los. Ik ben Jan Vos, Jan Vos, Jan Vos. Ik ben Jan Vos. Ja, nou weten we het wel, ja. Dat u, ja. Hoe heet u ook alweer? Jan! Bent. Als u nu even een kop sterke koffie drinkt of even gaat liggen, anders mag u straks niet zingen. Oh nee, moet ik mij door ene juffrouw Rol, die helemaal nergens wat van weet, van de hoed en rand. En volgens mij heb ze zelfs nog nooit geneukt ook. Afijn... Wat zou een kerel ook moeten met zo'n dichtgeklapte... Dit kan echt niet, Wil. Ah? Mijn excuses hoor, Anneke. En als u echt nog nooit hebt, dan wil ik daar best wat aan doen. Jan, pak nou liever je sax even en ik ga zingen, luisteraars. Bibela, doe knek. Ach, het is een ruvolkje daar bij Ronflonflon. En toch mag ik ze allemaal wel, stuk voor stuk. Jongens, 1, 2, 3. Vanmorgen was ik vroeg uit de vieren. De dag lachte me toe en hoe. Ik schrok me gewoon weg de colieren. Een klap in je gezicht, snap even hoe. Ik had allemaal goede plannen. Ik zou dit, ik wou, dat weet je wel. Maar de dag sloeg mij het heft uit handen. Ik kan niet eens meer. Was de kamp van het hek. Het ging verder met Vandalje en voet op. Het is nu avond en de koek is nog niet op. Swinkel de pad zo, rinkel de rat zo, oei. Rafel de rat zo, pinkel de mat zo. Achter horizonnen, de dag is om, ik strompel naar een bed. Ik weet niet eens meer hoe het is begonnen. Wat het ook was, ik had dubbele pret. Vooral omdat ik jou heb meegenomen. Hey! Of ben ik soms met jou meegegaan? Volgens mij gaat dat er nou echt van komen. We gaan er samen lekker tegenaan. We gaan meteen van Bibelepa toe knek. En een rattelje is het dan van het hek. Het gaat verder met Vandalje en Boet op. Het is nu ochtend en de koek is nog niet op. Swinkel de pad zo, rinkel de rat zo, oei. Rafel de rat zo, pinkel de mat zo, poei! Poei! Ja! Nou ik, Bolero Picada! Ja, Bolero Picada! Nu even weer rustig, mevrouw Kutje. Gaat u even zitten in die luie rotanstoel? Rotanstoel. Ik word...
wordt niet lekker. Sorry, Anneke van daarnet. Sorry hoor. Nee. Ik ben alleen maar jaloers omdat je zo'n verse blom bent en ik een verlepte orchidee. Fijn. Joe, aandacht nu voor een heel mooi lied dat Jan en Sjaak ooit maakten voor een VPRO-televisiespel, Sans Rancune. En Sjaak zong daarbij een lied dat... Is dat nou ja, luister zelf maar. Ja. Wanneer kom ik nog een keer? Ik keek naar het komen en het gaan, naar het onophoudend gekrioel. En weer bekruipt me het gevoel, waar naartoe, waar vandaan en waarom doe ik mee aan het gewoel? Waarom werd ik geboren? Waarom ga ik dood? Daarover hoor je niks van te voeren. Bloem verloren wordt je lotgenoot. Voordat je het snapt, ben je al ingestapt. En moet je voor je leven rondjes rennen. Straks word je er gewoon weer uitgetrapt. Net als het misschien wat wou wennen. We jagen macht en rijkdom na, of we houden het op, Allah is groot. De een zingt onverdroten, halleluja. De ander ziet maar steeds het morgenrood. Waarom worden wij geboren? Waarom gaan wij door? Daarover moet je niks van tevoren. Plomp verloren wordt je lotgenoot. Voordat je het snapt, ben je al ingestapt. En moet je voor je leven rondjes rennen. Straks word je er gewoon weer uitgetrapt. Net als het misschien wat wou wennen. Waarom maak ik er geen einde aan, als het toch allemaal nergens op slaat? Wel om nou de hand aan mezelf te slaan, dat vind ik meteen weer zo'n daad. Waarmee je juist doet of je wel vindt, dat het ergens over gaat. En omdat niet toe te hoeven geven, lijkt het me beter om er flink op los te leven. Daarom worden wij geboren, maar waarom gaan wij dan dood? Als je het allemaal wist van tevoren, haalde je misschien niet eens de moederschoot. Maar wie weet valt alles ooit nog eens te snappen. En stel je nou toch voor dat we erachter zijn als jij net had besloten af te knappen. Ik houd mijzelf nog maar even aan de lijn. Plafonnetje. Lang niet slecht, maar luisteraars, hier is die dan. Door niets en niemand meer te stuiten. U-A-U-J Broekema met de computer rap. Broekema, ik heb nu consumptiebonnetjes. Hou je mond. Ik doe nu de computer rap. En knas ook weg hier. De computer, de computer, de computer, de computer, de computer. Kan me niet meer schelen. Iedereen is gek.
Maar ik doe nu toch even mijn eigen computer rap. Broeken maar rap, broeken maar rap. Broeken maar computer rap. Is overal te horen, vooral in cabaret. Ze denken dat het leuk is, zo'n tekstje op een rap. Kan mij het wat verdommen, ik blok het op de screen. Ik load, save, press F10, de computer doet de rest. Computer rap, broeken maar computer rap. Computer. Waar is de diskette, mijn eigen floppy disk? Ik draai daarop mijn deuntje, precies zoals de twist. Cancel deze macro, print mijn file again. Move het naar de radio, als ik maar te horen ben. Broeken maar rap, broeken maar rap. Computer. Ik speel graag met mijn ballen, ik spetter met mijn pijp. Mijn kop die staat op knallen, ik heb het wel gezien. Wie heeft er wat te zuipen? De computer doet het werk. Het vrouwtje wil wel kruipen op het ritme van de rap. Computer, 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 dan fluit de blaas en pijn. Retrieve de file en run. Repeat nu met me mee. Een kanarie kan mooi fluiten. Ik zeg van halikitee. En boze tongen beweren. Maar ja, wat is een tong? Een lapje vlees en zuurkool doet ook wel eens een sprong. En op mijn beeld drie sferen. Ik enter ze vanzelf. En zeef het hele zootje. De computer doet de rest. Kop met haren, dat is geen kale kop. Mijn software heet slechts basic, steek dat maar in mijn riet. Ook daar zitten weer haren, is dat nou zo'n kale neet? En hoe kom ik aan een printer, die ook nog voor me denkt? Van printen kan ik zelf wel, maar denken is een geschenk. Van de hemel, dat zit niet mee. Waarmee ik wil maar wil zeggen, met de pijp nog in de bek. Op zolder staan drie hekken en ik word langzamerhand gek van het ritme van die rappen. Of is het soms die raps? Ik heb zo'n jeuk aan mijn ballen. Of is het soms mijn bijts? Ballen. Sorry, ballen, ik moet even ballen. Want ik word wat duister, geloof ik. De rap. Rap, broeken maar computer rap. Computer. Dankjewel, Broekema. Graag gedaan. Laat mij de aankondigingen maar beter doen, meneer Perfond. Hoef ik niet meer. Dag is Edna. Oh. Edna. Moet je horen. Samen met Klos. Laten we nou even binnenkomen. Misschien ook. Jan, blijf nou even hier. Ik ga er wel even achteraan, anders gaat hij weer met die woeste tante liggen fozen op mijn kantoortje. Daar heb ik namelijk sinds kort een stretcher. Kom ik nou eigenlijk nog aan bod of hoe zit dat? Hallo? Wanneer kan ik nou? Wel,
Ja, nee, ik treed dus samen met Edna op. Ah. We hebben een heel programma. Een heuse podiumact, Tata Bulu heet dat. Mag ik niet even reclame voor maken daarvoor? Oh. Dat ze het ook via hier kunnen boeken. Oh nee hoor. Nee, Edna, waar groei je? Waar ga je nou weer naartoe? Edna. Waar is Knasterhuis? Knasterhuis. Wel, hier. De hele middag al maar zitten wachten en niemand aandacht voor dan ook. Nou, ook Knasterhuis. Nou, ik wel hoor, meneer Knasterhuis. Voor mij ben je de liefste. Ja, ik val nou eenmaal op die gekke wereldvreemde meneertjes. Wel. En dan toch broek uit, dan maar, Anneke en direct laten wel. Laten we nou met z'n allen proberen deze feestuitzending met eigen liedjes niet te laten ontaarden in een rommeltje. Anders ik wel. Vos, ga mee. Breng me weg. Het kan me niet schelen waar naartoe als we maar weg zijn. Maar nu even. Jan! Ik ga weg hoor. Als ik niet mee mag doen. Maar dan heb ik hier ook verder helemaal niks te zoeken. Vind echt een rotstrijd. Kom ik helemaal hier naartoe. En terwijl Jan Vos... Wat is er met mij? Edna Vesuvia probeert op te sporen om zo dadelijk samen met Jaap Knasterhuis. Ik samen met Jaap Knasterhuis? Wel en ook en dan toch likken en ook aan. Ik zei, ijsje. Jan Vos spoort Edna op voor een duet met Jaap. Duet. Ja, is Jaak inmiddels achter de zangmicrofoon? Waar is Jan nou? Ja, ik ben. Heren, mijn tijd, Anneke. Wat een chaos vanmiddag. Ja, Vos is Edna zoeken. Ja, dit kan zo niet. Ja. Ik zoeken. Edna. Vos, orkest. Dat is een goed idee. Meneer Knasterhuis, kan hij, Jaak? Ja, joe, ik kan, dat kan. Ja, ik ga nu beginnen. Luisteraars, de ratatouille erin, Bim. Roeren doet de ratelende rommel. Beur ik parelen de proppen uit de prak. Die betalen treunen door de rommel. Bergen aan de bak. Kijk eens aan de koffer volle kip. Duizend domme dingen in de top. Ik zing de ratatouille rim bim en ik doe er nog een schepje bovenop. Zeg waar je wervelende wippers, donderende dompers draaien door. Snaterend scheurend saaie snippers, kazig kokkerellen op kantoor. Kijk eens aan de kommer volle kin, duizend domme dingen in de dop. Ik zing de ratatouille rim bim en ik doe er nog een schepje bovenop. Hitse gokken, huizen, hoge hakken, langs het langzaam lallende lawaai. Danig thema, tralies, tegen dakken, molen wikken in de ambetraai. Oké, Vosje. Duizend domme dingen in de dot. Ik zing de ratatouille rim bim en ik doe er nog een schepje bovenop. Is er ook een hoedje met een randje voor me bij? Is er ook een hoedje met een randje voor me bij? Caldera Kotogi, Boekadoe Naumoe, Sneuwe Meumarogi, Poldera Katoe, Filiondra Knesset, Tesser, Amalense, Bonkadresse, Steffelende Mochie, Kool.
Rakotochie. Duizend domme doelen schieten duizelig voorbij. Kakelende koren, bloemen, zoemen in de rij. Stuiterende stapels vallen om bij het dozijn. Treuzelende tronies binnen garen bij chagrijn. Treuzelende tronies binnen garen bij chagrijn. Kalbera kotochie, boeka doenam. Smeu je me marochie, kalbera kadoe. Filiondra knesset tesseram alense bonk adresse stad. Kotochie! Ja! Tralende dragonders rooien roet in het ravijn. Keffende kozijnen roepen razend om rozijn. Ja. Domper op de donder aan de donderdag, meneer. Frisse morgen, goedendag, daar gaat hij nog een keer. Frisse morgen, goedendag, daar gaat hij nog een keer. Ja. Kaldera kotochie! Zulke brede heupen heb ik toch ook weer niet. De keuze van jouw knasterhuis. Wel, luisteraars. Knasterhuis, plattenkeus. Knasterhuis. Dan krijgen we nu de plattenkeus van jouw knasterhuis. Knasterhuis, plattenkeus. Wel, en dan nu dan toch eindelijk en ook knasterhuis zingen met Edna Vesuvia. Ik. En nu? De movies. Ja? Zing dan. In de zomer van april op een woensdagmiddag in de regen. Ik was een beetje bang, want voor vreemde mannen ben ik verlegen. Hij lachte zo lief en zei, oh sorry zeg. Ga je lekker met me mee naar de movies? Samen in het donker lekker likken aan een ijsje met z'n twee. Oh knarsje. Samen in het donker lekker likken aan een ijsje met z'n twee. Grote groene ogen en haar kleine witte tandjes en haar handjes. Keek ik in een diepe afgrond vol met kauwgum, lieve binnenbrandjes. Ik zag haar staan en was helemaal weg. Ik zei, je hoort bij mij. Oh, sorry zeg. Samen in het donker lekker likken aan een ijsje met z'n twee. Oh, Maartje. Samen in het donker lekker likken aan een ijsje met z'n twee. Samen in het donker lekker likken aan een ijsje met z'n twee. Samen in het donker lekker likken aan een ijsje met z'n twee. Lieve klassieke zuster, ik maak nu al mijn huiswerk in een. Ik zal straks toch proberen even Edna Vesuvia, die een beetje bescheiden is, toch aan de telefoon. Ik zeg aan de microfoon, ik ga ook zo. Ja, Blondie. Om even haar microfoon te krijgen in onze liedjes special. Om even uit te leggen over haar programma. Wat ze samen in het donker lekker likken aan een ijsje met z'n twee. Oh, Juntje. Samen in het donker lekker likken aan een ijsje met z'n twee. Oh, Knarsje. Oh, Maartje. Knarsje.
Oh, ja. Etta, Etta, kom even hier. Etta, kom even. Oh, God, Wilhelmina! Luisteraars. Ja. We hebben Wilhelmina wil met alle geweld toch optreden. Bolero Picado dan maar, hè? Laat het Bolero orkest. Hallo, Jan. Doe nou even. Doe nou even. Heb je er wel een partijtje van? Ja, een beetje opschieten. Ja, goed. Daar gaat hij. Jongens, Bolero Wilhelmina Kutje Junior met 2T Bolero Picado. Weet je wat ik zeggen wil? Ik weet het maar niet hoe het eruit ziet. Bolero Picado, Bolero Picado. Kijk een frekkie konje, verwaterplonje. Zal de rijpieter dikke, zal de rupieter. Bolero Picado, Bolero Picado. Weet je wat ik zeggen wil? Ik weet het maar niet hoe het daarom zingen. Bolero Picado. Parda post del pacta, vos costa velu. Zeugend in een rahalda, kordo kirdo do. Bolero, op! Verse pekken, paldorij en takto. Polder en de pim, pim, pim. Ronkel, bom, ridang, dorij. Is een kreus in blik. Bolero Picada, Bolero Padu. Weet je wat ik zeggen wil? Ik weet het maar niet hoe en daarom zing ik. Bolero Picada, Bolero Padu. Bolero Picada, Bolero Padu. Bolero Picada. Slot van deze, mag ik toch wel zeggen, bijzondere ronflonflon aflevering. Geheel zonder grammofoonplaten. Anneke? Zingt onze eigen Jacques Plafond nog eens de fraaie titelsong uit de succesvolle tv-serie. Nou, ik zal het proberen. Op zoek Anneke? Naar Jolan. Ja. Oh, ja. Pracht, ja. Nee, ik ben het helemaal mee eens. Jacques. Heel mooi. Even stil. Op zoek naar Jolanda, Jolanda is zijn leven. Op zoek naar Jolanda, om haar zijn liefde te geven. De kans is maar klein, dat ze ooit samen zullen zijn. Toch blijft hij op zoek, op zoek, op zoek naar Jolanda. De tijd van het jaar, maar ik krijg het ineens warm en dat komt door haar. Het is op het perron van dat kleine station, waar hij wordt getroffen, waar alles begon. Oh, was hij maar meteen op haar afgegaan, waarom is hij daar toch als versteend blijven staan? Ze kijken naar haar aan, ze is ineens verdwenen, net zo snel weg als ze is verschenen. Op zoek naar Jolanda. Want zo noemt hij haar. Is hij slechts een droom? Is het allemaal niet waar? Als hij niet bestaat, naar wie is hij dan op zoek? Wie verwacht hij te omarmen achter iedere hoek? Oeh, zij hebben het zo fijn in zijn vele dromen. Zijn die soms te mooi om ooit uit te kunnen komen?
toch bleef hij op zoek, op zoek. Was het maar niet gebeurd, die ontmoeting met haar heeft zijn leven gescheurd. Waarom werden zij verliefd als elkaar nooit meer zullen zien? Moet dit zo zijn? Is dat een lot misschien? Maar hij wil en hij kan daarin niet berusten. Na al die zoete dromen waarin zij al hadden rusten. Want zij is even gek van hem als hij dat is van haar. Hoe dat weet ik zeker, het is geen droom, het is echt waar. Op zoek naar Jolanda. Hiermee besluiten we op speciaal verzoek. Heb ik dat toch even willen zingen. Op zoek naar Jolanda. En luister, volgende week zijn we weer met een regulier Ronflevo-programma. Ja, en die zal heel wat strakker van schema zijn. Ik heb bewust deze uitzending wat losser gelaten. Luister, want ik hou het niet meer in de hand. Willemina, leg er aan. Willemina, je hoeft toch niet. Willemina, doe je jurk aan. Volgende week is het afscheid. Ik neem nu afscheid van jou. Dit programma werd allemaal die gehoord heeft. We hebben gemeend geen platen moeten draaien. En ons eigen orkest heeft ons verbazingwekkend knap toch iedereen staan. Het is een beetje rommelig verlopen, maar dat is geheel op het konto van Broekema. Ik dank u voor uw aandacht. Dat is eigenlijk een formule die ik zou willen vermijden. Maar ik begrijp toch wel dat u enigszins... Ben je dan ook? Luisteraars, nog even met Jacques Le Vol hier. Ik wou nog even... wat was ik ook weer? Wat was ik nou ook weer? Tot de volgende week. Hè? Komt allemaal wel weer goed. Ja. Ba-da-da-da-da!
raak op mijn been. Abel. Oh, ja. Beautiful. Oh, ja, nee, broek, maar je... Een vos. Sorry.